na jaren inmiddels wel weten, zijn altijd mensen die na het begin van de avond binnenkomen en zich alsnog aanmelden. En daar hebben we natuurlijk ook een tijdslot voor na de pauze en daar gaan we nu mee beginnen. Want de eerste dichter daarvan, of als we die aankondigen, de spits te horen voor Jos de Klerk. We zijn niet meer daar. We zijn echte mensen geworden. Niet meer in een verleden, maar met een verleden dat tot nergens heeft geleid dan tot hier. Ik slaap met mijn bril op om de dromen beter te kunnen zien. De wind strijkt licht geluidloos langs het raam en soms word ik zo moe van mezelf. Het grote hart kromt in de aderen, alles trilt los en geen lief moedertje dat hier helpt. Geen gevaren en deze beker zal ik aanroepen. Soms zou je een externe willen inhuren om een tijdje jou te zijn. Ook vers aankomen waar je de volgende dichter staat nog een beetje verstopt, maar ze komt vast wel naar voren terwijl elkaar aan het kondigen bent. En om een luid applaus vraag voor Karin Rianne Westerdoorn. Een oppervlak wordt bedekt met overlopen van schemer. Een donker deken maskert het zuiver alsof het nacht is. Eerste lijnen trekken door een duisternis, stattende sporen van licht. Golvende strepen kruisen zwierende bogen, versmallen en stoppen voordat ze het midden raken. Zwingend in een kwadraat als krullende haren omringen ze de plek waar geen invulling heeft. Een diep zwart gat, wat tegelijkertijd vlak is. Staar naar de omlijsting van allerlei helderheden. Zoveel gebeurtenissen waar veel overlapping is. Het middelpunt, niet het onderwerp, draait mee met het kleurrijke geheel. Omcirkeld met verhalen, centraal waar rust is. Terwijl Wim bier aan het doorgeven is, moet hij toch een beetje ruimte maken, want de volgende dichter staat ook naast mij. Wow. Ik geloof dat je hier voor het eerst bent. Ja. Desalniettemin, kom uit de welkom. Nog een applaus voor Mees! Vers dicht, Vrees. De zon werpt zijn stralen als bloemen in mijn schoot. Elke steel schittert en wekt de vreugde in mij op als een eindeloze pracht. Als een dak vol verse morgenlucht vormen zij zich tezamen. En ik plant deze al zacht groeiende bladerkroon op mijn hoofd. Zodat de beelden naar binnen drijven en in mijn gedachten kunnen dwalen als verse vonken morgen. Het labyrinth draait wakker als een maat, een spreuk die van voor begint. Ik zoek het midden, het evenwicht, het vrome goud dat in haar wildernis ligt bevangen. En wacht op de hand die dalen wil. De ruimte veegt zich bijeen, raapt zich bij elkaar. En uit haar witte sterven breekt de lente als een schaterende lach open. Haar bewegen kleurt de bomen groen. Haar wortels openen zich als armen vol vriendschap. Ik voel hoe de warmte tot me komt. En verder glijdt als een vaste klank langs zachte streken. Elke bast breekt in voorjaarsgeuren uit. Uit de takken schaatselen van liefde stromen. Gevormde knoppen ontluiken in het ruim, wachten onvermoeid tot hun lila flanken breken op wat komt. Opgetogen zwanen varen als centuren door het water. Een zalige hemel strekt zijn vochtige handen uit en besprenkelt het schitterende laken van de aarde schoon. De flora vloeit als warm water zonder einde. Als een zee van zoetigheid smaakt ze naar meer en golft bloemblank verder. Kleine dieren reizen, de donkerte ligt op. Vol bezongen wuiven ze naar mij en ik ga gestaag langs groene vrachten, schoon gebladerte. Elke blik is als een nieuwe pracht, elke mijmering vaart minzaam door het blauw en ik zie de strepen sferen dansen, terwijl mijn hart naar boven drijft. Yeah.
in ieder geval gemerkt dat hier ook een opgetogen zwaan staat. Door jouw gedicht, dus dat is helemaal goed. Jij durft bijna niet meer, joh. Nou ja, je bent toch echt aan het buk. Knuffeld hoor, dankjewel Olivier. Wij gaan luisteren naar Desiree van Blitterswijk. Yo, yo. Oké, jongens, het doet één maand op de telefoon. Op NPO, in het Konijnenhol, Huis ten Bos, daarna het Binnenhof. Verstoppertje spelen met de jager. Onthoofd de monarchie, roept de anarchist vanuit zijn kist. Probeert te kruipen in de huid van de hartenkoning. Een schijnvertoning. En het lukt niet. Want showpony wordt bunnenbeest, maar bunnenbeest blijkt beunhaas. Buitenbeentje in de baarmoeder die vastklampt aan valse moralen. En wild kijkt in koplamp van Tesla. Maar Tesla is een hybride koets en vliegtuig wordt chemtrails. De koning lijkt aan banen. Spreekpoppen in beeldbuis, die op zijn Freudiaans vreugelen. Patent op woorden met een P, profiterend parlement, populaire prikbussen, plafondprijzen, pakjesavond, pepernotenpannen, die polderpolitiek, publieke psycholoog, persvrijheid, populisme, klinkt als schep, schop, schip, breuk, piraat, kloof, zand, graf, landroof, doofpot. Ja, voor de echte insiders en kennis, het PoetrySlam seizoen is in volle gang. Daarom gaan we achterin volgens luisteren naar twee slamteams van Rotterdam. De eerste in de left corner, hier voor jullie McGregor Stalder! Gewoon snel, allemaal. Weet je wel, laten gaan. En kijken waar ik sta. Voorspel dan maar, in het komende jaar. Lichtelijk zal neigen naar mega. Je vertellen dat ik daar, onderweg naartoe, vaker verre van braaf uitlaat. Gedraag me steeds vaker directer ter zake. Met gebekte praatjes, maar uiteraard het beste voor later bewaar. En klaar voor waar de garen blijkbaar van meet af aan meegaans. Ik voor mega ga. En van daaruit ben meegegaan. Toen al vreemd raar, alleen staan onmeetbaar gebleken negen. Wat gepaard gaat met eenzame dagen, ontoerekeningsvatbaar. Apathisch moeten ervaren hoe jaren bloed, zweet en op hooggeslagen tranen dwalende beneden samenkwamen. De koers verder bepaalde, leren, aanvaarden. Dat vooral zo'n inbreuk met name, als het van waarde was, wist weg te halen. Echt, alle kamers, van materiële zaken tot inderdaad alle live net die week opgenomen opnames. Acht jaar werk weg. Overnam een constant gegrom op de achterbank waar ik zat. En niks meer dan dat. Psychopathisch fantasieën kwamen later die nacht. Nog nooit heb ik zoiets eerder gehad. Hoe zich alles vernietigende fases van pure onmacht iets van binnen braken, iets brak. En dat viel vervolgens in een onafgebroken, ongelooflijk ziek, pikzwart gat. In vergetelheid verdwaald. Kwam niet bepaald vaak ter sprake. Onomkeerbaar blijven zowaar onlosmakend gedane zaken. Groot verlies snijdt intens diep. Omdat wat er voor zoiets als onvoorzienbaar zijn of niet. Wat ik voor me zie. Dat nadat het intens verdriet werkelijk intrinsiek erop zit, jouw vlam oplicht. Het enige gegeven dat nodig is voor iets als dit. Tot in de kern gekrenkt.
je ergens iets opmerkelijks brengt. Uiteengevallen delen van dezelfde vent, versterkend, verstrekkend werken, iets opbergen, verre weg, onbeperkt werken. Gewerkend met rechte rug in het verzet, bergen heb ik verzet. Gelet nauwlettend op elke stap die ik, getting better by better, stap voor stap letterlijk zet. Mac versterken per segment, bij de letter, en zo is het maar net. Dankjewel. Maar in de right corner, met de wind nog vers in de haren en de zweetdruppeltjes op de voorhoofd, hier voor jullie Angelica Geronimati! Voor mij hier, dus ik hoop. Oh. In de zaal, wat op jullie. Ja. Poëzie. Poëzie. Ik hoop dat mag dat zo het heet uitschouwen. Ja? Okay. Uitschouwen. Scheepsmaten van de Ark drijvend op bedrijvigheid. Gevuld met postergezichten van weleer. Brengen het verlossende woord in hout doordrenkt met bier. Tot den dorpel betreden het geworden gebied. Jeroen, Renato, natuurlijk Tieneke en hieven zich op. De veermannen knijpen vezels samen, winnen zielen, zuigen verhalen uit het gerstennat. Er weer klinkt een preek, plat geschal van drankgelach, zo nu en dan poëzie. Een proest, een proost, altijd begeleid door krakend sky onder de billen. Vandaag is het de laatste keer. Waar de verloren ziel voor anker gaat. Vrienden voor het leven maakt. Vaart het schip nu uit. Zondvloed overspoelt de witte de wit. Wanneer mijn eerste podium vertrekt. Twee kopstoten, twee pils, twee glazen rode wijn. Het ganse huis en twee van elke drank. In herinnering nam het ook twee van elke vertelling mee. Twee gedichten, twee sages, drie actes, dat ging niet anders. Twee sprookjes, twee keer Dilder. Twee Feyenoord-discussies aan de bar. Twee liederen, luidkeels gezongen met oude rachgitaar. Alle fonteinen des groten afgronds zullen openbreken. Maar de ark leeft voort in de legende, nog altijd voelbaar. In de hoofden, in de harten, in de levers, in de nieren, tot in de tenen, tot op het bot. Wow. Ja. Maar in Arie kom je dan wel terug. Ja, ik kan gewoon volgen. Ah, oké. Okay. Nou, misschien hebben we straks nog